Mijn naam is Titi-Lola Kuku, ik ben 29 en ik ben audioprogrammer bij Demute. Het verschil tussen sounddesigner en audioprogrammer is eigenlijk de audioprogrammer het vaak niks van sounddesign maken. Dus die persoon gaat geen sound effects maken, hij gaat niks gaan opnemen. Hij gaat vooral kijken naar wat dat er moet gebeuren, kijken wat dat de audio-lead eigenlijk vraagt en dat proberen te implementeren zodat het klinkt zoals hoe dat moet. De sounddesigner gaat kijken naar hoe de bewegingen, laten we zeggen dat er een soort van magisch zwaard is of zo, gaat kijken naar hoe dat wordt bewogen, wat dat er allemaal gebeurt en gaat die dan de geluidjes eigenlijk daarvoor gaan maken. En de audioprogrammer implementeert dat dan. Dus de programma's die ik gebruik bij het audioprogrammeren is ofwel Unity ofwel Unreal. Je hebt er nog andere, je hebt ook custom engines die sommige bedrijven gebruiken. Dat gebruik ik om te profilen. Met een profiler kan je eigenlijk alles zien wat er gebeurt in de game. Kan je zien of dat er iets te lang duurt. Als het te lang duurt, wat gebeurt er dan? Moet je daar eens naar gaan kijken. Dan gebruik ik Rider als mijn IDE, dus om in te programmeren zelf. Je hebt ook andere programma's, heel veel mensen gebruiken Visual Studio van Microsoft. En daarin kan je ook gewoon debuggen en zien waar dat misloopt in je code zelf. Als audioprogrammer help ik samen met de game designer eigenlijk alle mechanics tot leven komen. Dus zij gaan zelf mechanics gaan bedenken met het team en dan de programmers gaan dat dan implementeren. En dan als audioprogrammer gaan we daar eigenlijk een beetje aan hangen. Zelf onze tools erin maken of features zelf gaan programmeren. En dus wanneer dat alles samenkomt, heb je gewoon een heel natuurlijk sounding game. Dus ja, we zijn allemaal hand in hand, dus we helpen allemaal elkaar eigenlijk.